Ja, terug, ik heb de camera. Oh, dat kan ik hebben. Hoe lang kan ik hebben? Oh, langer. Oh, kijk eens. Oh, kijk langer. Die botsen. Nee, die botsen. Wacht, die botsen. Kijk uit, terug. Serieus hoor. Dat zeg ik. Eikel. Oh, die komt de volgende achter. Ik heb een lange kappen. Langer rijden. Rij je nou? Hey. Daar komt er een. Kappen, die lang nog oppakken. Oh, sorry. Op nou man. Oh, kappen, die doe je bus. Kappen. Afremmen. Vuile vervelen, ja. Klootzak. Oh.